De Partij van de Arbeid is de grootste partij in Friesland. De partij helle hier 33% van de stemmen en 19,8% van de VVD. Beide partijen wonen correctors landelijk ook in Friesland dus flink. De PVV, het CDA en GroenLinks binnen ook in uw provincie de grote verliezers. Heldere uitslag, grote verrassing, moeilijk vervolg. En dat is denk ik precies wat er aan de hand is. Woon-inwoners van Arem hier van de morgen de schrik van haar lippen. Een zwieren jarretanks keert los van een trekker en rekken daarbij de vakkant van een hoes op de school Singel. De onhinger is losketten van de trekker omdat het trekhek afbruts. Trekken bij verwoenerrekken. De gemeente Eerstellingwerf wil morgen een bewennersgeerkomst te houden in verband met misdrijf aan de Klazingerwei in Jesterwoude. Een vrouw van zo'n 60 jaar is daarbij om het leven kwam. Intussen is duidelijk dat het gaat om de widow van oud-wethouder Willem Heiltjes, al wil de politie dat officieel nog net bevestigen. Joen helpt de wien aan ont hut. Morgen is het meest bewolkt, kans op pittige buien en het wordt zo'n 18 graden. Sneu en snijn is het droeg, zinnig, skienwaar.